Goeien, het is maandag 24 november. Welkom bij weer een nieuwe week van Bient met Joen op tafel. Albert Sikkema, hij had ervoor zorgen dat Leeuw het zijn sterke positie in de gamewereld behoudt. En na een jaar van Beurligjen zit uw eerste seizoen van het Bientuintje erop. En je hoort nog één keer de groene vingers van Aad. Ben je trouwens groen, Aad? Ja, redelijk. Ja, redelijk. Scan. En dit boek. Ja, ik pak hem even bij. 4 kilo zwier is hij. En hij wordt mooi presenteerd over de historie van Cambuur. Martin van Kamman, ja, u bent een schrijver en uitgever van dit geweldige boek. Ja. Dik, geweldig dik ook. Maar dit is toch wel een historische gebeurtenis. Hè? Staat dat hierin trouwens? Ja. Het historische doelpunt van Oskar Zijlstra. Ik wist eerlijk gezegd niet eens dat het in kleur was gefilmd. Dat zie ik nu voor het eerst. En dat is zo historisch. En niemand weet ook dat die wedstrijd gewoon is verloren door Cambuur. Dat is een van detail. Tilburg, hè? Van Willem II. Ja. Dat is een detail. Maar ja, een keeper die zo'n goal maakt, dat blijft altijd bij. En hij staat er inderdaad in het boek, ja. Het is bijzonder dat we hem hebben, hè? Want nog niemand heeft dit boek gezien. Het is echt vanavond de primeur. Vanochtend was het nog in Kortrijk in België en het is vervoerd door heel Nederland. Er zijn 2 exemplaren in Hilversum achtergelaten bij een later programma van RTL. Maar dat komt nog. De primeur van Omroep Friesland. Ja, fantastisch. Heel mooi. Nou, we praten er dadelijk verder over. Er is nog heel veel over te vertellen. Bijzondere verhalen. Ja, we zullen even zien in Ljouwert, want Ljouwert is deze dagen het epicentrum van de gamewereld. Top gameontwikkelaars die het miljoen speeltjes die verkocht hebben, die zijn ontwijs die hier om lezings- en workshops te jan in het Next Gen Art Event. En Albert Sikkema van de Game Academy, die is toch wel een beetje de guru van de gamewereld hier in Friesland. Hè? Zo kan ik het wel zeggen, toch? Nou ja, ik heb bij het begin bij belutsen om hier wat activiteiten op te zetten. Nou, en dat is lachen, want Ljouwert zit op elkaar, hè? Wij staan op elkaar. En wij willen graag op elkaar blijven. Dus dit is een prachtig evenement waar wij ons weer op elkaar zetten. Nou, binnen dus Joert en de Diekein en Ontwijs, die komen een heel soort van die miljonairs eigenlijk. Hè? Jonge jongens die zitten te knutselen in achter een computer. Ja. Verkeep je miljoen speeltjes van 40, 50 euro het stuk. En die binnen in Ljouwert. Wat is nou een persoon waarvan jou zegt, ja, daar moet ik heen. Die moet ik zien. Nou ja, we hebben Derek Watts hier, hè? Die is van BioWare en dat is de conceptartist van Star Wars. Dus dat is natuurlijk fantastisch. Ja, dat is een game van BioWare. Dat is natuurlijk fantastisch. Ja. En wat maakt het die man zo bijzonder? Ja, gewoon dat hij dat betocht heeft, dat hij het concept betocht heeft. En dat er miljoenen mensen daar van gingen, dat is natuurlijk geweldig. Ja, dat zijn helden. Ja. En hoe zit jou daar dan? Als een liedjonkje weer? Of? Nou ja, net zoals Lied Jong. Ik bewonder natuurlijk geweldig wat ze doen. En ik ben zo benijd van wat voor verhaal het die man heeft. Ik heb er nooit zo. Dus dat is heel, en wanneer Simsje? Nou, ik hoop morgen of Azië. Hè? Dus ik moet er even tijd van krijgen. Ja. Nou, ik zie op Twitter al hele leuke foto's voorbij komen. Het zit er graad vol bij die man. Ja. Nou, eventjes hoe Ljouwert, want Ljouwert doet gewoon mooi. Hè? Als je zorgt naar de vraat en wat je betocht wordt. Vooral de serious games. Daar kunnen we even een voorbeeld van zien wat het ongeveer is. Dan mag je ook eventjes verslag van. Als het een sportverslagjouwer. Misschien kunnen we de beelden even zien. Dit is van Grendel Games. Ja, dit is Grendel Games. Dit is laparoscopie en de stemlaning. En dit is chirurg. En deze laat zien hoe een knoopsgatchirurgie dingen wordt. En hier zien we hoe een chirurg oefening kan in een game om die handigheid te krijgen. Ja. Dit is echt een serieuze spulsjes dus. Heel serieus. Ja. Is Ljouwert daar nou echt daar specifiek heel goed in? Ja, wij zijn wel ten opzichte van de entertainment games ben wij beter in de serious games, ja. Daar ben ik al sinds dit millennium ben we daar al mee dwaande. Ja. En wat is jouw rol daarin, West? Nou, ik ben bestuurder van Game Academy. En wat ik dus beziekje is al je voorwaarden en condities te scheppen zodat het hier gebeurt. Dus we zijn met opleidingen, vooral aan de NHL, maar we praten ik met de rug. Wij willen graag een academische master hebben. Serious games moet ik valideren worden. Dus met de wetenschappers met waan die zeggen van dit is een game docht echt wat die beloofde waren. Dus dat je zegt een keer van als je dat docht dan leer je dat ja, dus die chirurgen die hebben er echt wat horen. Ja, die behoefte is er. En dat kun je vooral academisch in ons komen. Maar we hebben natuurlijk een heel soort handjes nodig. Mensen die dingen maaien en betinken. Ja. En dus dat doen we hier vooral DNL. Ja. Ja. Even zien naar een persoonlijk favoriet van jou. Want er is een nieuwe game leuk nou ontwikkeld.
Ik weer in Ljouwert. Ja. Daar hebben we beelden van. Maar jij misschien even nooit van. Want nou, zetten we hem voor, jongens. Spelen, dus ik mag het aan je zeggen. Hoe werkt het? Vertel. Nou, wat je hier ziet is een game waarbij die voorvalgen wordt. En die gaat, als ik nou omheen ging, en ik ga die voor omheen, ging ik naar beneden. Ja, dan zie je het dus. Naar beneden. En ja, dus je zou nou naar beneden en dan ging ik omheen en dan ging ik beneden. En wat je dan doet is knibbelboging, squatting nemen we dat. En dan heb je nog gewicht op je schouders. En dat is een hele goede oefening voor mensen. En vooral als ze dan zo doen. Want je kan nooit in, dan kun je precies sturen hoe die bewegingsdieren worden. Wat even kan, man. Zie je jezelf voor tv staan als je last hebt van je knieën om zo die oefeningen te doen? Nee, niet echt. Ik kon er ook niet zo erg veel van volgen, eerlijk gezegd. Ik ben ook erg benijd wat het ja, oké. Ja, goed. Nou, het idee is dat je dus je oefening mooi door je knibbels gaan en weer omheen te komen. Ja. Nou, dat is een fysiotherapeutische oefening die het heel zoen van onze mensen is. Die, maar dat is gewoon een heel soort oefening. En dat doe je dan ook nog met gewichten op schouder. Dat apparaat dat heet Lemet en dat is UMCG, die hebben dat. Ja. En nu kunnen we heel goed sturen hoe je die beweging zou moeten. Dat kun je heel precies doen. Je kent de punten maar krijgen, dus als je een keer die hebt, dan word je de volgende keer weer beter doen. Ja. En dat motiveert het. Ik zit met een kapotte knie, dus het lijkt me echt iets. Ja. Een linkje aanvragen. Een carrière met meer inzet dan kunnen, dus misschien kan het wat worden. Wie weet, ja. Oké, dan even naar de positie nou. Want ja, doet het goed. Maar ik heb begrepen dat in Greensbus ook druk dwanen. Ja. En die komen er gewoon. En die komen er misschien wel oerus heen. Omdat wij net genoeg mensen een plakje gaan kennen. Maar die jongens die het verskwallen komen, die komen net te gauw genoeg bij een bedrijf. Nou, ik vind wel dat wij heel best aan blijven moeten. Dus wij kennen net van, nou, we hebben nou wat dingen en nou is het wat klaar. Wij moeten na je project. Het is nog steeds een industrie die groeiend is, in ontwikkeling is. Dus daar moeten we echt mee aan de slag. En ik denk dat dat slag gaat als wij hier eens best aan blijven. Dus dat de politiek, de gemeente en de provincie er achter staan blijft. En zei van dat vinden wij de moeite waard om in te investeren voor de toekomst. Want je hebben op een gegeven moment subsidies kregen, ik Europees geld. Dat droeg het nou op. Ja. Zit er dan naast zit er aan zijn bedrijven en mensen die het zonder die kraan, dat die kraan tegengeeft, dat die niks meer kennen? Nou, zei ze dat direct, want er zijn al een heel soort omzetten om die teruggaan. Dus dat is heel mooi. Maar we moeten natuurlijk wel teruggaan en we naaien dingen doen. Nou, er zijn al mooie konsten in de Blokhuispoort. Wij hebben hier nog in Ljouwert nog een prachtige gamestudio nog steeds. Die staat nog aan de Willemskade. Nou, die zonden wij wel heel graag naar de Blokhuispoort verhuizen. Dan heb je daar een centrum, daar kunnen mensen bij me komen. Daar kunnen opleidingen, studenten, maar ook bedrijven. En dan heb je kennisuitwisseling. En dan kan je met z'n allen op een hoger niveau komen. Ja. En hoe belangrijk is dan dit evenement, wat je nou in Ljouwert is daarvoor? Ja, nou ja, dat is natuurlijk fantastisch. Tim Laning, alle credits aan hem. Die heeft dit initiatief genomen. En ja, wij staan nou echt op elkaar. Ik bedoel, alles is nou even rug op Ljouwert. En dat is natuurlijk heel belangrijk. Dat is altijd zo. Je naamsbekendheid is natuurlijk belangrijk. Oké. Nou, mooi. Ik hoop dat je nog een paar prachtige dagen hebt. Ja, zeker. Ik hoop dat je hem even gaan. In ieder geval even naar het Fries Museum. Want er is een fantastische tentoonstelling. En dat is game art. Dus mooie dingen uit games worden dus Nou, dat is prachtig. Ik van jonge mensen, ouders met ben, prachtig. Nou, jij bent een goede ambassadeur. Ja, aansjorgen wij even naar het leven op de Maritieme Academie in Haas. Nou, eerst moet ik deze 4 jaar hier met elkaar en dan ben ik matroos. En dan kies op de scherm, kies dat HBO nog dan. En dan kies kapitein worden. Ja, eerst gaan we even voor het laatst dit keer naar de Bientuin. Aad, welkom. Ja, jong. Want de Bientuin, daar heeft het slot opzetten. Ja, dat is, die gaan nog maar even in de winter rust. Ik wil er even lekker. Ja, nou heb ik begrepen dat Miranda, die zit al skoft naar die boerenkooltje. Ja, daar had ze het hele jaar loer. En nou? Kan de groen zien. Ja, nou, het leidt er en ik had er wat lekkers van maken. Dit is echt het laatste wat definitief van deze tuin Ja, komt. nou staat nog wel wat, maar... Oké. Zullen we even zien hoe dat ging, die laatste keer? Best, ja. Dit is het laatste bientuin van dit jaar. Ja, al een hier om. Wat moet er nou gebeuren? De tuin die maakt even wat winterkleer. Op uw manier. En ik kan wel wat strieven en strijden en wat bladden. En dan laten we het mooi de winters heen gaan. Ik kan wel even doorgaan. Is nou lezers? Ja, vind je het mooi? Chris. Nou, dankjewel. Dus dit maakt je thuis nou ik doen? Nou, het mag net, maar het kan wel. Het is heel goed voor de groen. Maar gaat dat oer de hele tuin? Oren waar het kele modder is. Ja, net hoe de planten nee, zelf. Dat is al aardek. Dat redt hem wel en dat zie je wel. Daar hoor je niks aan te doen? Dat stiert wel aan en dan roemen we dat van het meid op. Oké. Nou, gaat uw gang. Krijgen we nou nog wel wat te eten of is het op? Die krijg je aan wat eten. Boerenkool.
Boerenkool, ja. Dus ik lekker warm in de lezers in de winter, dat strieën. Ja, ik heb wel Die een zwiept idee. je vroeger, hè? Aad, wat is dit? Met mijn luizen. Luizen. Ja, Hoe kan dat? dat komt nou trots zachte waar nog, denk ik. Het is eigenlijk nog versende warm. En die luizen, dat gebeurt niet, maar die zitten nou lekker. Dat het net kouder wordt. En dat krijg je nou in die roege boerenkoolbladeren. Dit is hoe wij net. Oh, wow. Nou, als er nog stond, haast. Maar ik neem hem mij voor rol af. Waarom wordt boerenkool nou lekkerder als de frost doorheen is? Bij deze soort boerenkool komt een soort zoetstaf komt los uit de wortelswei als het vriest, dat het kouder wordt. Dat laat die plant los. En dat bepaalt de smaak dan. En zolang het net versen had, komt er geen smaak aan en dan hoeft het ook niet in de vriezer te gooien, want het komt uit de wortelwei. Maar als je zelf bladen in de tuin hebt, dan kun je dat dus gewoon lezen Ja, ja. weten. Alleen het ekenblad dat is net echt geweldig. Er zit een protte looiseur in, dat is net goed voor tuin. Dus als dat een protte has, kan je er beter net doen in grote hoeveelheden. Indianen die halen de bosgroen uit de boswei en dat strooien ze door hun akkers heen, puur voor bemesting. Nou, strooi maar naar je weivanken, wie zo wel wat te laten komt. Maar het wel doel? Ik bedoel, als niet een keer een Ja, dikke tuurlijk heb storm ik. en... Nee, maar dat blijft wel lezen. Ja? Dat streek, dat waait net voor je. Geen ik achter de oren, joh. En zei je het? Zei je het? Hupsakee. Voor Peerse boerenkool is het vrij groen. Ja, nou, dit doet de merkkool, die kleurt het groen. Al die peerse groen, dus bientjes en rere kool, dat soort peerse rere, dat kleurt het altijd gries als dat ziet. En dat is dit, die merkkool. Dat is de merkkool, ja. Die hier maar net op het tuin, hè? Die hier we net op het doen. Toen heb je nog wat geheime locaties. Ja, jongen, oorloghoekjes en. Nou, proost. Ja, het is wel lekker. Ja, ik heb wel gadverdamme zeggen, maar het is gewoon lekker uit. Ja. Het zie ik missen. Ja, nou, daar hebben we hem, hè? Nou, Dit is het, Ja, het dit- pakje. Ja, we zitten doe ook correct binnenkamers, maar die kool doe juist van... nou, dat gaat er in uit de broekwest hier. Hè? Ja. Maar ik ben net, maar die kool dat roept enorm. Oh, dat is, man. dat is echt de kool. Maar dit is... Doe eerst, Roelof. wat is het eigenlijk? Eerlijk zeggen, hè? Het is lekker. Het is lekker zout. Zak ik het al wat naar beneden? Het is goed. Oh. Nee, maar wat is dit? Wat die Dit twee? is boerenkoolsap. Portugees? Dit is Portugees. Doe haast een Spaanse. Maar wat is dat? Wat is dat dan? Dit is, dit is gewoon boerenkool. Maar van alles en nog wat er terug. Hier appel. Even vertaling, Matti. Dit is gewoon boerenkoolsoep. Ja, met worst. vlees. Dat had je al ontdekt, hè? Die worst vind ik erg lekker. Oké. Ja. Hey, maar Aad, Dus dan hebben we hier nog even een stukje... Nou ja, dat is heerlijk. Echt waar, dat is heerlijk, ja. Ja, je mag het eerlijk zeggen, hè? Dit Wat is is dit nou weer? palmkool, oh man. gefrituurd. Ja, jongen, we eten hier altijd normaal niet. Dus dit kan je gewoon in een oven nemen droeg. Dat is wat gezonder als frituur. Dit is wel lekker trouwens. Dat kan je met alle boerenkoolsoorten. Dit is heel nuttig, Als hè? deze rede boerenkool hast, we halen nou de bladeren eruit en we laten gewoon de stam staan. Ja. Dit is heel lekker, ja. En als dan in de meid die lietse jonge bladjes eruit hast, die kan je als salade eten. Oké. Dus dit maakt de mensen die het een jaar lang maar eens doen, hè, en die het nog boerenkool hebben, die maken dit wel. Die maaien dit nog doen, ja. Ja, want En het is superfood, hè. Ja. Dat is een hype in Amerika, New York, ieder ze dit, dat is ook rustelijk. Elke dag boerenkool. hey, want we hebben dit nou in Ierling ben je ongeveer begonnen, hè, maar het kleermaatje van die tuin. En dit is dan het laatste stukje. Wat heeft het gevoel dat wij wat bereikt hebben in Ja, Friesland? ik krijg een heel grote reacties. Meesten die ben er toch wel mee bezig, gelukkig. Ja. Men is toch wel meer met eten bezig. Ik. En ja, Maar ik moet die tuin zelf onderkomen. ik ben er toen ondergaan. Ja, Oké, dit is de Grutskop? ik wel. Dit is een succes. Ik Ja, vind want het mooi, Ierling, toen hingen we het nog net, toen vertelden ze het wel vaak hoe het oors moest in Friesland. Heeft het gevoel dat we echt wat verloren hebben? Ja, nou ja, van zover dat ik het mij krijg wel. Er zijn altijd mensen die ermee bezig. En die krijgt het laatste skop geven om, ja, Oké. Hè? Ja, nou even in de wind staan, hè? even in de rust. Even lekker niks. Ja. Wist vrij. Nou, dan gaan wij even naar Haas. Want het is misschien wel de succesvolste VMBO-squalle van Friesland. De Maritieme Academie in Haas. Zowat alle leerlingen daar die krijgen na haar opleiding werk in de skipveert. En dat is haast gegarandeerd. Deze week in Bient verhalen uit de wraad van de squalle on zee.
Ik ben Hielke de Jong, ik kom uit Makkum. Ik ben tweede jaar VMBO-leerling op de Maritieme Academie. Ik ben hier. Mijn grote droom is om kapitein op zo'n groot schip te worden. Of turner. Nou, Salvo, kom maar. Hoppakee. Het eerste wat ik dien heb is een Nederlands kampioenschap. Ik ben 2 keer heen geweest. Ik ben 2 keer 5e geworden. Het was nog een moeilijke keuze of ik nou letten of varen of turnen. Dat weet ik nog net, maar ook letten. Straks wat ouder ben, dan kan ik daar wel een kiezen, denk ik. Nou, eerst moet ik deze 4 jaar hier met oude en dan ben ik met Roos. Dan kan ik hier het MBO kan ik nog aan. Dan is weer iets hoger. En dan kies op de scherm, kies het HBO nog aan. En dan kies kapitein worden. En de leukste dagen vind ik die, want dan hebben we game. En toonsdag dan hebben we eerst 4 voor een BO. En dan hebben we pauze en dan hebben we kunst en cultuur. En dan hebben we nog maar 12 lessen voor een echt les. Dus dat vind ik altijd leuk. Ik sliep met 2 oude jongens. En zitten dan mooi elkaar op een kamer. Ik hoor je wel wennen, omdat dan 6 met 10 in de groep. En dan best net alleen nog maar squallen besteren, maar dan ben je gewoon de hele tijd. En dan 6 volle beter in de groep. Op de letter op C zit ik alleen nog, zonder in orders. En dan met 2 jaren met de derde wennen. Ja, zo zei ze dat er hartstikke volle werk is. Nou, dat vind ik wel fijn. Dat ik bijna zeker weet dat ik werk krijg. Ja, mooi meer daarover. De stoeptegels, zo wordt die neemt. Ik pak hem er even bij, hij is 4 kilo zwier. Maar morgen wordt dit Grutte Tjokkenboek over 50 jaar Cambuur presenteerd. Maar die Kammen, ja, fijn dat u er bent. Een CEO die zich bemoeit met Cambuur. Ja, dan moet jij even uitleggen hoor, hoe dat zit. Want wat heb jij met Cambuur? Nou ja, zoals met alle clubs die ertoe doen in Nederland hebben we ook met Cambuur iets. Het boek van Cambuur is het deel 7 in een serie, de Eredivisiebibliotheek. Er zijn eerder dit soort stoeptegels verschenen van Feyenoord, FC Groningen, FC Utrecht, NAC, Sparta en PSV. De volgende zal FC Twente zijn, er nog 3 of 4 clubs. En ja, Cambuur was echt een feest om te maken. We hebben het samengemaakt met vooral de collega's van de Leeuwarden Courant, die club altijd hebben gevolgd. En ja, ik wist niet zoveel van Cambuur, want ik ben zelf altijd sportjournalist geweest en dan zat je meestal bij Ajax, Feyenoord of PSV. En Cambuur heeft niet zo vaak en niet zo lang in de Eredivisie gespeeld. Het komt natuurlijk geweldig uit dat nu bij het 15-jarige jubileum dat die club het beter doet dan ooit. Het lijkt wel of ze dat voor ons en voor het boek deden. En ik zou zeggen, ga zo door. En het is ook een feest. Behalve het maken van het boek om Cambuur nu te zien. Ze spelen echt geweldig leuk voetbal. Maar dit boek, het is echt... ja, ik ga hem even open doen. Ik moet heel voorzichtig zijn. Dat is de enige hè, die u morgen het is die u heeft. voorlopig de enige, maar morgen komt de rest, ja. Ja, prachtige foto's. Namen van supporters ook. Maar eigenlijk alles wat je maar kan vinden. Hè? Wat staat erin? Ja, het is eigenlijk, het heet 50 jaar Cambuur, maar in de onderkop staat ook de geschiedenis van VV Leeuwarden. Dat is de club die aan Cambuur vooraf ging. Eigenlijk een gelijksoortige club, een volkse club. Heel fanatieke aanhang, wat Cambuur ook heeft. Het is de volledige geschiedenis van het voetbal in Leeuwarden gericht op Leeuwarden en Cambuur. Maar bijvoorbeeld ook de maatschappelijke tegenstelling tussen de kakkers, tussen aanstekers van Lac Frisia. Lakskoen tegen de Klompen is inmiddels uitgelegd. Willem Stegenga heeft daar een heel mooi maatschappelijk verhaal van gemaakt. Hoe die tegenstelling in elkaar zat. En dan kun je wel een beetje met terugwerkende kracht goed begrijpen dat die eenvoudige jongens van Leeuwarden, dat die behoorlijk de pest aan die gasten van Frisia hadden. Het werd ze aan alle kanten onmogelijk gemaakt. Nu gaan ze wat beter met elkaar om. Maar nog altijd zijn het toch verschillende werelden, heb ik het gevoel. Dat zie je eigenlijk in heel Nederland. Maar is dat ook een beetje de ziel die in dit boek zit? Die kant van Cambuur, rauw, ruw. Ja, in ieder geval het eerste stuk van het boek dat dan gaat over die maatschappelijke tegenstelling. Dat speelt zich met name rond 1917 af. Bij het ontstaan van het betaald voetbal in 1954. Ja, toen telde Frisia al lang niet meer mee en de andere clubs ook niet. En ging het om Leeuwarden. En nu gaat het alleen om Cambuur. Uiteraard nu worden de lakens uitgedeeld door de volksjongens, zeg maar. Ja. Nou, nu heeft u zelf ook geschreven, hè, stukken. Ja. Maar ja, die andere collega's van de Leeuwarden Krant natuurlijk ook.
Wat vond u nu zelf een heel bijzonder verhaal wat echt verteld moest worden en dat hierin moest staan? Vooral de verhalen van de jongens van de Leeuwarden Courant, Siba Anema, Johan Mast, Frederik Bierling, Willem Stegenga, Bonne Stienstra, die hebben vanuit eigen waarneming de geschiedenis van Cambuur. Maar noem pak er eens één uit. Wat zeg je? Pak er eens één verhaal uit. Ik vind bijvoorbeeld het verhaal van Johan Abma, om er iets te noemen, vind ik heel mooi geschreven. Mr. Cambuur. Maar ook Abel Lenstra, hè, dat is dan toch een van de vijanden van Heerenveen. Abel Lenstra heeft 1 keer voor Cambuur gespeeld. Dat weet bijna niemand. Nee. In Zwaag-Westeinde. Hij was toen geloof ik al 5 of 46. In het eerste van Cambuur, Johan Zuidema, een jongen van 18 jaar, die later heel belangrijk werd voor Cambuur. Die speelde nog bij Zwaag-Westeinde. En Abe had wel iets met Leeuwarden. Abe ging met behoorlijk wat ellende weg bij Heerenveen in 1955 en heeft zijn afscheidswedstrijd van Friesland op het terrein van Cambuur gespeeld, omdat daar de verhouding ook veel beter mee was. En dat is eigenlijk merkwaardig. Zelf ben ik in deze serie boeken altijd gespitst op de geschiedenis tijdens de Tweede Wereldoorlog en daar heb ik voor dit boek wel een ontroerend verhaal ontdekt in de vorm van een man die nu geloof ik 87 jaar is, Ben Troostwijk. Hij is voorzitter van de Joodse gemeenschap in Leeuwarden. Was vroeger een heel aardige voetballer. Heeft na de oorlog nog in het Friese jeugdelftal gespeeld. Was tijdens de oorlog met zijn moeder ondergedoken. De rest van zijn familie zijn vrij veel mensen van vermoord. Hij heeft me het verhaal verteld over de Joodse voetbalclub Akdoet. Aan de hand van een elftalfoto waarvan 9 van de 11 jongens zijn vermoord. Ik vond dat echt een ontroerend verhaal. En Ben is er morgen ook bij de presentatie en krijgt als een van de eregasten en krijgt ook een van de eerste boeken uitgereikt. Ja, bijzonder ook ondergedoken, maar toch alle wedstrijden kunnen zien, toch thuis? Ondergedoken in de Insulindestraat in het huis van de materiaalman. Van de terreinkrecht van Leeuwarden. En vanuit zijn slaapkamertje kon hij tijdens de oorlog de wedstrijden van zijn eigen club zien. Ik vond dat echt ontroerend. Bijzondere verhalen. Natuurlijk, alle iconen komen erin voor. Dan kost dit boek €80, hè? Als je voor 1 december bestelt, is die 70. Is dat niet een hoop geld? Dat is vrij veel geld. Aan de andere kant, boeken van deze allure met dit gewicht, dat is een 5 kilo boek zoals wij het noemen, die kosten meestal nog veel duurder. En je merkt nu dat de hele geschiedenis van Cambuur zit in zo'n boek vervat. Dus je moet hem hebben. En de mensen, de fans van Cambuur, vooral de diehard fans, er zijn er behoorlijk wat, die zijn met hun naam in het boek gekomen. En kennelijk hebben ze het erover. En we zitten nu al stiekem te denken, we hebben er 2500 gemaakt, maar we zitten al te denken aan een tweede druk. Ja, hoeveel zijn er al verkocht op ik denk al een kleine 2000 zijn er weg. Ja. Dus dat heeft ons erg verbaasd zo snel. Het is het cadeau. Dit moet je hebben als je van Cambuur houdt. Hartstikke mooi. Morgen wordt het dus gepresenteerd in het Cambuurstadion, 7:30. 7 uur. Ja, dan gebeurt er iets bij het stadion, dan begint het om 7 uur. Ja. Oké. Hartstikke fijn dat wij hier even in mochten kijken. En bedankt voor het verhaal. Graag gedaan. Hier, Niemek, bedankt. Aad, tot in het najaar. Ja, best. Zullen we zien wat we door en Jo nog een heel soort willen de komende dagen. Zeker. Het event in Ljouwert. Ja, dit wie bient dus verjoerd. Morgen dan ben wij er ook weer. En dan zit onder oren schreeuwer en columnist Bert Wagendorp hier. Nou, ontaan en van nou een hele mooie joe verder.